Is dit wordt allemaal voor jou? Dit is al even van mij, ja. En we kepen je restpartijen op en die zie je weer om te verkepen. Zoals bij fabrieken bij fabrieken die restpartijen hebben, wat eruit maakt, slooppartijen. Een ruimte zat je. Een ruimte zat. Ja. Ik ken er wat meer bij. Ja, alsjeblieft zeg. Hè? Ik zit vol. Ja. Nee, je hebt nog wel ruimte toch? Daarboven. Ik ken er wel veel meer bij. Liever niet. Oh, nou ja, klaar. Kijk eens aan. Visite. Dit is jouw domein. Elektrotechnisch gebied is een beetje mijn domein. Ja, ik heb dit magazijn wat je hier boven ziet in principe elektrotechnisch is in 2 jaar tijd aangelegd zeg maar. Voor die tijd was er wel elektra, maar dat waren nou ja, een paar bergen met materiaal. Zo vreselijk veel materiaal en ja, niet te vinden eigenlijk. Niks te vinden. En wat dacht je? Zeker even een orderskeppen. Ja. En soms heb ik ook al zoiets van, ja, waar laat ik het? Ik weet het niet meer. En jou bitte alles te vinden? Alles wat hier ligt heb ik in principe door de hand gehad. Ja. Nou, hier is mijn Walhalla, zeg maar. Hier liggen frequentieregelaars. En in de spare tijd die ik dan heb, als er geen aanvoer is of dat soort dingen of klanten, dan test ik dus dan test ik het materiaal. Onderop daar heb je dan de krachtstroomstekkers, die liggen hier overal langs de onderkant. Nou, hier heb je van die drukknopkastjes die hangen eventueel aan takels. Reletjes in de meest waanzinnige spanningen. Paneelmeters. Dit is wel leuk, ik heb wel een x-aantal klanten die komen gewoon uit het zuiden van het land. En we hebben wat kermisexploitanten die ook gewoon in Nijmegen een storing hebben en gewoon in de auto springen en hierheen racen. En zo van, ja, je hebt het geheid. Want Turkstra heeft het al. Want Turkstra heeft het wel. Ja, nou ja, en dat is ook zo. Ken er nog wel wat bij? Nee, maar het komt toch.